Gerrit Kramer liet de slachtenmarathon aan hem voorbij gaan. De tweevoudig winnaar had een blessure onder hakken. Een blessure die het veroorzaken is door oerbelasting. Na de edities van 2000 en 2004 woedde Bolzeter de slachten voor de derde keer op zijn namen schreeuwen. Hij had ervoor extra traind, maar is gevolg dat hij hem nou aanmelden moet. Ik was natuurlijk gedwongen door omstandigheden. Het was te pijnlijk om te lopen. Elke stap is zeker toen het op zijn ergst was, is het alsof we met een speld inprikken. Ja, dus onmogelijk om een marathon te rennen? Onmogelijk om een marathon te lopen, ja. Bij de Molie krijgen we dus Savisa een orde winnaar. En waar kunnen we dan op het ereskavot verwachten? We vregen het Kramer, want wat eerst zijn wichtigste concurrenten winnen, dat zijn nou zijn favorieten. Nummer 3. Ik heb toch Sahar Youssef op plaats nummer 3 zetten, omdat hij overtuigde mij wel tijdens de marathon de halve marathon van Leeuwarden. Sahar Youssef van het Jereveen eindigen de twee vorige edities van de slachten beide keren op het podium. Nummer 2. En ik heb op nummer 2 toch Remo van Lunzen. Ja. Want? Omdat het een hele sterke loper is. Hij heeft me de laatste maanden het hij mij niet kunnen overtuigen. Maar ik denk wel dat het iemand is die zich goed focust. Dus dat hij weer net op het goede moment, op 14 juni, dat hij dan toch wel weer sterk voor de dag zal komen. Raymond van Lunzen komt van Ljouwert en wie verliende hier de grote winnaar van de marathon van Ljouwert. Nummer 1. Er is toch één die er ook als ik met had deed, die er met kop en schouders bovenuit steekt. En dat is toch wel Erik Negerman. En dat was mijn grootste concurrent. Zag ik als mijn grootste concurrent en ook als de te kloppen man. Erik Negerman, 33 hier, went in Hilversum, komt van Bolzert. En woont dit hier de hele marathon van Ljouwert. En de slachten wordt zijn eerste hele marathon. We gaan het parcours op. We gaan praten met Raymond van Lunzen en de uitsprutse favoriet bij de vrouwen, Mirjam Bielsma. En we treffen ze bij de Nije Brege, de slachten Tille. En dat is een brege die het een soort atleten toch wel wat benauwd van binnen. Nou, hij is heeg volgens mij. Ja, we moeten er doorheen. En dat is alles wat je weet, hè? Ja, ik ben er net doorheen geweest, dus ik ben heel benieuwd. Ja. Ja. Is het echt heel stijl, denkt Raymond? Hij ziet er wel heel stijl uit, ja. En ik denk dat dat valt nog wel wat mee, maar de beneer, dat wordt het lastigste. Ja. En boezemt hij nou al wat angst in? Oh, ik sta helemaal te trillen en te shaken. Nee, dat valt wel wat mee. Wiels dit van Lunzen zijn eerste slachtenmarathon wordt, wie Mirjam Bielsma bij de twee vorige edities ook al van de partij. En hoe? In 2000 eindigen ze als tweede en Fjouwerelien wie ze de beste. En ik nou jet ze weer bij de favorieten. Allereerst, dat zoen je ze. Maar Bielsma is oude vreed vol en had een vervelende ribblessure oproen. Het kreeg ik een heel iets beetje. Of kreeg, dat is een groot woord, maar ik veel wat beweging. En ja, het is net helemaal zoals het jet. Nou ben ik geen dokter, maar als ik het woord kreeg in je, dan denk ik van dan is het toch wel wat meer aan de hoorn. Het klinkt gevaarlijk, ik weet het net. Ik ben er net voor foto's geweest. Wat denk je, komt de slachter misschien in gevaar? Ja, misschien wel, want ik ken al krek even roen en dat doet me gewoon echt wel zeer. Dus ja, ik doe net 100% zeker te zitten dat ik er een week sneu steen. Maar ik doe er wel mijn best van, want ik wil wel heel graag. En? Ja, stijl. Dat wisten wij al, hè? Ja. Maar stijl had je hem toch niet? Of? Nee. Hij zit er eigenlijk nog stijler uit, dus dat het veelt. Ja? Ja, vind ik wel. Dus het valt eens wel een beetje mooi? Een beetje. Een beetje? Een beetje. Dan weer waarom naar Gerrit Kramer. Kramer zette in 2004 het parcoursrecord op 2 uur en 28 minuten. Maar de Bolzeter gaat ervan uit dat dat record brutsen wordt. Het zou me tegenvallen als dat niet gebeurt. Echt weer? Ja. Want het veld is natuurlijk veel sterker dan 4 jaar terug. Ik finishte met 6 minuten voorsprong. Dus, en dat zal dit jaar niet gebeuren. Dus het zit dichter bij elkaar, absoluut. Waarom naar de slag te brengen? Want als je erop gaat, dan moet je er vanzelfs echt weer op. Nee, anders hier beneden is mij, dat is duidelijk. Valt mooi? Ja, het valt mij. Maar het is erg lastig. Als je bovenaan staat, dan zie je niet wat hieronder is. Dus als je vol optimisme naar beneden wil gaan, dat is wel lastig. En dan ben we klaar met het interview. En wat doet een atleet die oer een week een marathon rennen moet en toch nog even trainen wil? Vanzelfs, die gaat rint naar huis.